Op een steenworp van de Grote Markt ligt de Kaasmarkt. Maar hoewel de naam het doet vermoeden, is er nog maar amper kaas te vinden. Dus een heel terechte vraag van Pieter uit Brussel-Stad. Wat is de geschiedenis achter de Pitastraat? Oorspronkelijk was dit een straat waar marktkramers kaas verhandelden. In de jaren 70 kwamen er dan heel wat nachtclubs bij, waardoor de reputatie van de straat niet zo goed was, omdat er heel wat drugsgebruik was. Het waren de Griekse gastarbeiders in de jaren 80 die van de straat weer een lekkere plek hebben gemaakt. Sinds 1983 kan je naar Mykonos, sinds 1985 naar Plaka, in 1986 naar Hellas. Maar de allereerste pita in deze straat kon je eten in Athènes. On a été les premières pitas de Belgique en 1980. À travers mes jours, on m'offrait les sorties à la rue, comme ça, avec les pitas, la viande à la rue et les donner les gens. Comme ça, ils vont essayer les pitas. Oui, comme ça, c'est commencé. Parce que les gens en Belgique ne connaissaient pas. Non, non, jamais. Comme ça marchait ici, alors les autres, ils sont venus à côté aussi. C'est toujours comme ça ici. Quand ça marche ici, c'est les Grecs, les autres, ils viennent comme les mouches. Het was dus Apostolos, de broer van Janus, die de eerste pitazaak begon in deze straat. En dat sloeg aan. En daarom opende de ene zaak na de andere. Klein wist datje, de pita hoe wij hem kennen in België is niet hoe dat ze hem eten in Griekenland. In een pita op zijn Belgisch met het brood als een zakje zit gyrosvlees, tzatziki, maar ook kool. Niet echt Grieks dus. Een Griekse pita is een ander soort broodje, waar ook gyros, tomaten, ajuin, tzatziki en frietjes in gerold worden. Een pita op zijn Belgisch of een pita op zijn Grieks, één ding is zeker, sinds de jaren 80 kan je hier super lekkere broodjes eten met dampend vlees. Heb jij nog een al dan niet lekkere vraag over Brussel? Stel ze dan op brus.be en dan ga ik voor jou op zoek naar het antwoord.